Goedenavond, dit is Zeeland Nu met een kort overzicht van het nieuws in Zeeland van vandaag. De Paulinapolder bij Biervliet is nog de enige Zeeuwse locatie die in beeld is voor de komst van nieuwe kerncentrales. Bewoners kregen deze week al een brief op de mat over de mogelijke plannen. Er staat in dat er voorkeursrecht is gelegd op onze grond. Ik had het verwacht dat het alleen de Paulinapolder zou zijn en een stukje van de Beukelspolder. Maar het loopt tot het gemaal van Hoofdplaat, dus het gaat gewoon heel ver. Opvallend is dat de Paulinapolder jarenlang niet in beeld was. Pas sinds september 2024 werd het aangemerkt als mogelijke locatie voor een kerncentrale. Wij zijn een gebied dat of agrarisch is. Ik bedoel, de rest, dat was industrie. Waarom is de Maasvlakte afgevallen? Dat zou een veel betere locatie zijn waar die conventionele kerncentrales geplaatst konden worden. De meningen van omwonenden zijn verdeeld. Ja, gewoon neerzetten, die kerncentrale, 100%. We moeten dan vooruit, hè? We moeten met z'n allen vooruit duwen in de toekomst. Hè? We zijn niet mensen, we zijn niet alleen. Hè? Ik vind het verschrikkelijk. We hebben Tsjernobyl en meegemaakt. Daar wacht men niet op. Voor de energietransitie is het natuurlijk wel beter. Alleen de locatie zelf moet nog blijken of dat de juiste optie is. Hoewel Borselen nu definitief is afgevallen als locatie, is er nog niets beslist. De Eemshaven bij Groningen is namelijk ook nog in beeld voor de bouw van kerncentrales. Pas na de zomer wordt duidelijk waar ze daadwerkelijk komen. De brandweer is gisteravond tijdens de felle onweersbuien zo'n 15 keer opgeroepen. Het waren vooral meldingen van loszittende dakpannen en omgewaaide bomen. Bij een woning in Schoondijken sloeg de bliksem in, waardoor er brand ontstond. Vanwege diezelfde oorzaak brandde een camper in Brouwershaven volledig uit. Bij verzekeraar ZLM zijn er tot nu toe 10 schademeldingen binnengekomen. Het onweer zorgde ook voor mooie plaatjes. Wil je hier meer van zien? Kijk dan op onze website omroepzeeland.nl of op onze socials. Honderden motorrijders verzamelden zich in Middelburg om mee te rijden aan een benefietrit die al sinds 2006 wordt georganiseerd door de Molukse gemeenschap. 20e keer van Rit en Rock voor de Molukken. En dat betekent dat we geld ophalen voor kansarme kinderen op de Molukken. Zo steunen de deelnemers een goed doel en genieten ze van de saamhorigheid in de stoet. Op het moment dat je ertussen rijdt, dan ben je één met al die anderen. Dat vind ik eigenlijk het mooiste wat er is. Ja, dat is kicken, hè. Daar krijg je de kriebels van. Hartstikke mooi is dat, als je zo met z'n allen wegrijdt. Ja, dat is het mooiste van al. Naast plezier wordt er ook stilgestaan bij de eerste generatie Molukkers die 75 jaar geleden noodgedwongen naar Nederland kwam en jarenlang in onzekerheid leefde. Morgen biedt premier Rob Jetten mogelijk excuses aan voor deze geschiedenis, maar volgens Carla had dat eerder gemoeten. Zo is het mijn opa er niet meer, mijn vader is er niet meer. En dat vind ik erg jammer, dat hun dat niet meer meemaken. Maar ik vind wel, ook al is het dan, het is wel te laat. En dat doet mij wel pijn, ja, dat zie je ook. Dat de 69-jarige Koen de Vries uit Vlissingen nog kan sporten is niet zo vanzelfsprekend als het lijkt. Bijna 4 jaar geleden werd bij de voormalig sportverslaggever van de PZC acute leukemie vastgesteld. Als we niets doen, bent u volgende week dood, kreeg de Vries te horen. Een lang en zwaar traject volgde en de Vries overleefde dankzij stamceldonatie. Ik ben weer hartstikke gezond. Ik gebruik geen medicijnen meer. En ik kan weer stukjes hardlopen. Nou, dat had ik nooit gedacht dat dat ooit nog zou kunnen. Komende week doet de Vries zelfs mee aan de Transplant Games in Arnhem. Een speciaal sportevenement voor getransplanteerden. De Vries doet mee aan de 5 kilometer. 5 kilometer, dat lukt me net. Maar ik ga wel helemaal kapot. Vroeger liep ik 100 kilometer en dan was ik niet zo moe als dat ik nou 5 kilometer nu ben. Het is voor mij natuurlijk een teken dat ik er nog ben en dat ik het nog kan. En dat ik een enorme geluksvogel ben dat het nog kan. De Vries is niet de enige Zeeuw op de Transplant Games. Maud Ruitenbeek uit Oost-Soeburg doet mee aan het zwemmen. Er doen ruim 700 getransplanteerden mee aan het evenement. Het Zeeuws elftal komt deze zomer niet in actie. Het is de stichting achter het team met de beste Zeeuwse voetballers niet gelukt om een tegenstander uit het betaald voetbal te strikken en dat zorgt voor teleurstelling.
pogingen die we nu gedaan hebben om dat weer te realiseren. Daar zijn we lang mee bezig geweest. Maar het is wel balen, zeker in deze tijd van WK voetbal. We zouden ook met vrouwenelftal beginnen en het is gewoon niet gelukt. Het spijt ons. In 2018 speelde het Zeeuws elftal in Middelburg tegen Feyenoord en amper een week later ook nog in Bruinisse tegen AZ. In de afgelopen jaren was er ook steeds een wedstrijd tegen een BVO. De Reun merkt dat het steeds lastiger wordt om clubs naar Zeeland te halen. De accommodaties is altijd een ding. Die profs die hebben hoge eisen. Dus bijvoorbeeld willen ze niet op kunstgras spelen. Dan moet het veld helemaal gekeurd worden of dat goed is. Er moet een sproeiinstallatie zijn die ook in de rust die velden besproeit. Ja, dat zie je in de grote stadions ook. Dus ja, we zijn met een paar clubs bezig geweest, ook met een tussenpersoon. Dus we balen en ze stekken ervan, maar het is niet anders. De stichting geeft de moed niet op en hoopt dat het Zeeuws elftal volgend jaar wel weer in actie kan komen. Na de onweersbuien en het noodweer van gisteravond konden we vandaag in eerste instantie even bijkomen. We hadden flinke zonnige periode en er was ook een lagere temperatuur met 24 tot 28 graden. En wat een mooie beelden hebben we gekregen van die onweersbuien van gisteravond. Maar vandaag was er dus in eerste instantie sprake van sluierbewolking. Maar uiteindelijk zagen we van zee in de namiddag weer enkele buien, ook met onweer, vanuit zee afdrijven op Walcheren en Schouwen-Duiveland. Elders blijft het wel droog en vanavond is het ook weer droog en zonnig. Maar vannacht en morgen vroeg kunnen opnieuw enkele onweersbuien tot ontwikkeling komen. Maar dan vooral in het oosten en zuidoosten van de provincie. Daarbij minimumtemperaturen van 18 tot 20 graden. Morgen denk ik dat het droog blijft met flink wat zon en ook af en toe wat bewolking. Maar de zon heeft de overhand en het wordt ook weer warmer met maxima van 28 tot 33 graden. Dus op veel plaatsen een tropische temperatuur. En volgende week gaan we ook door met dat zeer warme en zonnige weer. Het blijft tropisch. De temperaturen zullen elke dag boven de 30 graden uitkomen. En daarmee hebben we een hittegolf in Zeeland. Tot zover dit korte nieuws uit Zeeland en ook het korte weerbericht. Zometeen Zeeland de Week, ons weekoverzicht.